Bij de aftrap de betere ploeg, maar voor een eerste echte kans is het wachten tot deze vrije trap van Hans-Peter Leenhoff na ruim 20 minuten in de eerste helft. Kort genomen, Hans-Peter Leenhoff dan schot op de paal. Kiekes in de rebound, maar nu staat de keeper in de weg. De Antwerpse druk ebt weg en de Ieren komen wat meer in de wedstrijd. Een vrije trap, 1 minuut voor de rust. Sammy Smit loopt in, aarzeling bij Broekaert, Kiekes en Emmerichs. Smit aarzelt niet en 1-0 tegen de gang van het spel in. Een harde noot voor de ploeg van Walter Meers zo vlak voor de rust. De tweede helft is 8 minuten oud. Jakovlevic. Het gaat naar Hans-Peter Leenhoff op links, de bezieler van de eerste helft. En die stelt orde op zaken. Doelpunt en daarmee staat het 1-1. Vanuit een bijzonder scherpe hoek, Hans-Peter Leenhoff. Schitterend doelpunt was dat. Maar dan verwatert de wedstrijd en krijgen we nauwelijks nog een doelkans te zien. In Ierland bleef het dus 1-1. Gisteravond aan de blamage. De thuisploeg kwam wel op voorsprong na een penaltyfout tegen Hans-Peter Leenhoff. De strafschop wordt omgezet door Wim Kiekes. Glen Evan blijft gevaarlijk en kan nog tegenscoren via Jeff Ferris. Verlengingen dus en strafschop waarin Antwerpen overeind gehouden wordt door Radko Svilar. Second extra time, I was already prepared myself for penalties. I saw what happened. I thought we cannot score a goal. Radko Svilar stopt 3 penalties op rij en zorgt zo in zijn eentje voor de kwalificatie. Strafschoppen stoppen, ervaring of gewoon geluk hebben. I thought what he gonna think. I took 2 penalties and I go on right side, and then I thought how he thinks now. I go on right side, I go left. That's all. Yeah. It was a matter of just guessing luck. Yeah. Radko Svilar gisteren dus de matchwinnaar, de held van de avond, maar dan ook alleen omdat Antwerp zelf helemaal niet goed voetbalde. I think in my opinion we lose a little bit self-confidence, but I know this team. They have many good players, and but we have not for the moment maybe good results. But they're gonna come back. We're gonna work out that for sure. Na de knikkende knieën gisteravond zal morgen de spieren wat loslopen. Voor de training bleven spelers opvallend lang in de kleedkamer. Walter Meeuws had hen kennelijk een en ander te vertellen. Yeah, we had a meeting just about what I talk now, and everybody is agree with the trainer, and I think it was a good moment to talk about that, and I think it's nice to talk open between us, and we say what we think, and he say what he thinks, what everybody is agree with him. Zaterdag speelt Antwerp tegen Lommel. Czerniatinski, gisteravond gekwetst uitgevallen, is twijfelachtig.